de tweede keer dan gaat het gewoon perfect. Heel vergeet het heel Dan denk ik vaak. wel. En nu gaat het gewoon perfect. Dit een foto maken. Ja, Daar zit ik gewoon in de ja, ik ben net binnen geweest en iemand die is hier voor de camera's en dat doen het niet goed. Dus daarom zijn we naar buiten gegaan. Ik denk dat wij klaar zijn. Behalve als er zoiets van maken. Nee, ze zijn sowieso misschien half. Sneeuw, hè? Ja. Scheelt enorm. Ja. Zijn het? De jongeren, twee jongens en 3 jongens. Ja. 2 jongens. Ja. Is dat de moeder? Ja, of de donker is. Ja, vandaar dat het toch goed donker is. Ik kan ze net niet zien. Ze kijken wel heel leuk, maar Kijk, een koffertje. het zit een beetje achter. Ja, Oh, houd toch op. voor de man. Linker hoor de man. Dat is toch niet dan. Hoe